Het gaat om jongeren tussen de 18 en 27 jaar die geen werk hebben of geen opleiding volgen. Er binnen net een soort jongeren onmeldt. Gevoelsmatig had ik meer verwacht. Ja, als je dan cijfers hoort over werkloosheid van jongeren en dat soort dingen, dan denk je toch dat er wel veel beschikbaar zouden zijn. Binnen het project was plaats voor 13 personen. En uiteindelijk zijn er 9 aangemeld en 7 zijn begonnen vandaag. Het project is in hele kwarte tijd opzet. Dat zou een reden wezen kunnen voor de afvallende belangstelling. Boven dat is net elke die het aanmeldt geschikt. Eén kandidaat die het wel meedoen mocht, jekke zelfs aan. En dat is net zonder gevolgen. Ik ga zelf niet over de uitkeringen, maar zoals ik het heb begrepen is het wel een project waar je aan mee moet werken. Het gaat uiteindelijk om toeleiding naar werk of naar een vervolgopleiding. Ja, en dan is het normaal gesproken zo dat je ook geen uitkering meer ontvangt. De opleiding moet voor de Pinksterdagen klaar wezen. De jongeren krijgen geen werkgarage, maar hebben met de opleiding een grotere kans op een baan op een vaarteiland.